een plaag dat dus zo nooit is. Dat wie het maar wil horen, niet door ons eiland boren. Een honderdtal bewoners van Skimuseum gaan we het ministerie van Klimaat en Groene Groei duidelijk maken dat zij het net eens binnen met een dikke stroomkabel die het onder Skimuseum trok om een mat. Wij zijn ermee bezig dat we de natuur behouden moeten en dan wordt er gewoon doorheen om te graven voor een kabel, terwijl er ook andere mogelijkheden binnen. En dit is gewoon de snelste, denk ik, en de goedkoopste way, maar net de beste. Dat denk ik net. We hebben heus nog wel andere manieren. Ik weet niet waarom per se op het eiland. Waarom kan het ook gewoon niet er omheen? Ik heb een bericht gestuurd met een paar collega's en we wisten niet zo goed wat we moesten verwachten. Ik dacht, er komen vast een stuk of 30, 50 mensen. Nou, er staan ik heb het niet geteld, maar het lijkt alsof er wel 200 mensen staan vandaar. Ja, dat is fantastisch. De Rijkswaterstaat wil stroom van grote windparken op een Noordzee via Skimuseum naar de verste wal transporteren. Bewoners van Skimuseum en ook het gemeentebestuur binnen net geen groene energie en binnen daar juist voor, maar de kabel onder het eiland terug is voor haar ondenkbaar. De natuur hier op het eiland is een groot goed en wij voorzien daar gewoon wel grote problemen in. Dus wij hopen echt dat er de andere alternatief, dus de oostelijke variant met de tunnel, dat die toch nog verder onderzocht kan gaan worden. Wij zitten midden in het UNESCO Werelderfgoed, zijn nationaal park, Natura 2000 gebied. Dus ja, dan moet je wel echt wel meer dan 10 keer nadenken voordat je zo'n ingreep onder dit mooie eiland laat plaatsvinden. Dus dat het leeft van jong tot oud, zoals jullie kunnen zien, ja, dat snap ik heel goed. Na je week is er nog een bijeenkomst voor de bewoners van Skimuseum, dan in het Dwarpshuis. Minister Hermans zal naar verwachting in juni van dit jaar het definitieve besluit nemen waar de kabel correct deel komen moet.